What up, Kemp? Ik dacht, ik schrijf in een brief. Gaan schrijven omdat dit zo aan mijn vreet loopt. Al dagen met dit gevoel en ergens voel ik je pijn. Man, het is fucked up om te zien dat bijna niemand het echt meent. Zoveel verhalen op het net en reacties wat ik nu lees. En dat denk ik bij mezelf, zoveel mensen zijn niet fake. Maar nu je zit achter tralies, zouden weinigen het streek. Maar ik ga je eerlijk zeggen hoe ik dit alles beleef. Sinds ik het artikel las dat je zou stoppen met rap of steek. En toen dacht ik bij mezelf, ze hebben om wat ze hem hebben willen. Zelfs Kempi ziet geen nut meer in het verder willen. Soms denk ik hetzelfde, ons leven is vaak net een film vanaf 18 in het publiek gegooid en zijn bekken smerig. Vooroordelen, want ze kijken mee. Vanaf 2006 al in de game. Jij dropt de mixtape 1, ik drop de transmigratie. En onze beef is legendarisch. Tot de dag van vandaag kan niemand daar meer omheen. Nu praat ik algemeen, ging eventjes off topic. Ik wil straks ook nog schrijven over de rap game die nu op is. Maar nu terug naar jou, iemand wie's hart met liefde vol zit. Maar vaak onbegrepen wordt wat mensen verspreiden ons. En jij wordt vanaf jongs af aan getest. Get the message, een zware je vaak eenzaam en onbegrepen. Ik ken een zwaar talent, wel met de drang om te spreken. Dus werd je rapper, maar je licht was te goed. Dus het negatieve moest jou hebben. Hypen je op als crimineel, dat vinden ze lekker. Geen AK, maar achteraf gaf het de damage. Ze doen alles om te spugen op je naam, zodat die fan is. En je fans verliest, omdat die denken dat die bullshit echt is. En dat is de reden waarom ik schrijf. Ik wil dat je never stopt, ik wil dat je langer blijft. Kijk, die rappers zeggen niks, niet dat ik daaraf van kijk. Je bent te groot en sinds 2006 zijn die flikkers jaloers op je hype. En na hype komt en gaat. Vorig jaar was het Keis, daarvoor was het hef. Nu staat een nieuwe in de rij. Daarna word je nooit meer check. Deze rapper man, hij is nice. Nee, dat word je niet kennen. Sinds die tijd niemand is als hij. En dat zijn acceptaties in je carrière die nodig zijn. Maar soms komt het over alsof jezelf dan overbodig lijkt. Dezelfde vader, niemand breekt brood als hij. Hij heeft een plan voor je om te groeien, om groot te zijn. Dus ik hoop dat je niet stopt met rap. En neem dit aan van je ex-rivaal die je nu benadert. Als een fan, ik pompte zoveel stress. Jij pompte zoals ik ben en stiekem pompte. Ik zette nog baby tijdens die beef in 06. Dit is mijn brief naar jou, man. Ik hoop dat dit gewoon goed aankomt. Bij iedereen, bij al je dierbaren. Ik hoop dat je dit te horen krijgt, man. En you know, ik kom je graag checken, man. Hypes come and go, maar echte fan blijft voor je. Jij bent de top 3 MC, geblest God schijnt voor je. Ik sta nu zelf weer aan de top, ik hou een plek vrij voor je. Let the stress go, dreads grow, buiten wordt er geraakt voor je. Freak camp, afzenden de NNO.